Diverse kandidaat-statenleden voor de PVV worden thuis belaagd. Hun huizen en hun auto's worden beklad en hun ramen worden ingegooid. Dat gebeurde al in de provincies Friesland en Zeeland en vannacht ook in het Brabantse Etten-Leur, waar een steen door de ruit van PVV-kandidaat Jake Owen Raats vloog. Nou ja, sinds een week of twee, drie nou hebben we last van jongens die dingen tegen het raam aan gooien. Het begon met flesjes drinken en het is donderdag waren het stenen en takken, waardoor toen op donderdag de ruitboog is gescheurd. Vrijdag kwamen ze terug en het bleek niet genoeg te zijn en toen hebben ze een nieuwe steen doorgegooid en daar zie je, ja, daar is toen het gat van gekomen. Ik heb hier de verzameling liggen, de trieste verzameling eigenlijk. Nou, deze hebben ze geprobeerd tegen het raam, die is voor en achter tegen de deurpost aangekomen, die hebben ze toen moeten repareren. Maar de rest is allemaal tegen de ramen en tegen het huis aangegooid inderdaad. Ja. Jake Owen is 20 en student, financiële dienstverlening. En hij is niet de enige kandidaat-politicus van de PVV die in aanloop naar de provinciale verkiezingen bedreigd is. Ook in Zeeland en in Friesland hebben PVV'ers te maken gehad met geweld of intimidatie. Onder strenge politiebewaking was Geert Wilders vanochtend op campagne in Volendam. Kijk, jammer hè, dat ik niet in het water kwam. En hij is verontwaardigd over het geweld. Het gaat erom dat je gewoon voor je politieke mening moet mogen uitkomen. Vrijheid van meningsuiting is een groot goed en geldt vooral voor de mensen waar je het misschien niet mee eens bent. En daarom vind ik ook dat alle andere politieke partijen, maar ook politie en justitie, voor deze mensen op moet komen. En ik zou tegen ze willen zeggen, hou vol. Ik ga proberen ervoor te zorgen dat jullie allemaal de bescherming krijgen waar nodig, die je verdient. En dat mensen zich hier ook tegen uitspreken, want dit kan niet in een democratie. Politicoloog André Krauwel beaamt dat het aantal bedreigingen tegen politici toeneemt. En dan gaat het niet alleen om PVV-politici. 34-38% van alle politici in Nederland zegt dat ze daar last van hebben. Van bedreigingen? Ja, van echte bedreigingen dus, aan hun persoonlijke adres. En toen ze vrijdag terugkwamen, was 4:00 middags en het was klaarlichte dag. En ik heb ze eerst die kant op zien fietsen en toen kwamen ze terug en toen hebben ze... Ja, die steen gegooid, dus ik heb ze toen duidelijk kunnen zien. Ja. Drie jongens? Ja, drie jongens. En hoe oud ongeveer? Ja, ik gok 15, 16, misschien 17, maar dat lijkt me sterk. Je hebt aangifte gedaan, je denkt dat je die jongens herkend hebt. Ja. Maar is er wat gebeurd verder? Vanuit de politie bedoelt u? Nou, ze zouden donderdag eens tegen mij gezegd dat ze een dreigingsanalyse gingen maken. Die hebben ze al een keer eerder schijnbaar gemaakt. Alleen ik heb tot op heden nog niks gehoord en ik geef wel elke keer door. Ik heb vanochtend ook melding gedaan van die extra steen weer. Maar het blijft overdomend stil. En ook nadat ze die personen hebben aangetroffen in het winkelcentrum, heb ik vanuit de politie nog niks gehoord, helaas. Dion Graus is al 8 jaar prominent Tweede Kamerlid van de PVV. En hij is meerdere malen bedreigd met de dood. Je moet gewoon voorzichtig zijn, wat ik ook doe privé. Dus gewoon zoveel mogelijk gecamoufleerd en onherkenbaar rondlopen voor zover dat mogelijk is. Maar voor de rest kun je niet daarmee leren omgaan. Dat kan niet. Zo onherkenbaar loopt u nu niet rond vandaag, toch? Nee, niet. Maar daarom is er ook nu toezicht. Maar privé, als er geen toezicht op ons is, dan loop ik wel anders erbij dan zo. Dus dan loop ik niet zo herkenbaar rond als dat ik nu rondloop. Dion Graus vermomt zich dus als hij privé uitgaat. Geert Wilders wordt dag en nacht bewaakt. Een zorgelijke ontwikkeling. Het is slecht voor een democratie als politici zich niet meer veilig voelen om dat te zeggen wat ze willen zeggen. Niet meer gewoon vrij aan het publieke debat deel kunnen nemen. Als dat niet meer kan, dan komen we in een soort Syrië terecht, waarin blijkbaar je medelandgenoten het normaal vinden om je fysiek te bedreigen als je voor je politieke mening uitkomt. Ja, dat kan in een democratie niet. Dan moet de politie heel hard optreden. Neem dit serieus. Zorg dat de mensen waar nodig bescherming krijgen. Ga die daders opsporen en dan alle andere politieke leiders. Laat je horen. Zeg dat dit niet kan. En de hoogste politieke leider heeft dat gedaan. Premier Rutte heeft opgeroepen tot respect voor alle kandidaten voor de provinciale statenverkiezingen. Maar dat weerhield er iemand niet van om vanmiddag Jake Owen Raats opnieuw een steen door zijn ruit te gooien.